De werkdij begon van de morgen een uur later. Masters en juffen van de Westermarskwalle hebben ook grote zorgen over de toekomst. Nu al tekort aan vervanging en straks tekort aan leerkrachten voor de klas. Genoeg hier voor een extra kop koffie. Dat liep het aardig, maar het viel te spijbeljen, zei een van de leerkrachten. Want staken, dat doggen onderwijzers net. Het viel heel vreemd, want wij zijn het net wend natuurlijk om uw werkdeel te lezen. Maar dat wij nou staken, dat is wel een heel duidelijk signaal richting de politiek. Dat er echt wat gebeuren moet. En het is echt 2 voor 12. Want vliegen en draven, van viessen te min yield, dat kan zo langer net. Gewoon leerkrachten gingen er onder trog. Landelijk krijgt zelfs 1 op de 5 een burn-out. Wij houden van ons vak. Wij zijn enthousiast over ons vak. Wij vinden het geweldig met band te werken, want het is schitterend met band te werken. En toch het enthousiasme en motivatie, jou je alles. En dat is ook het risico dat je een burn-out krijgt. De Heiden en Memmen moest nu het ook haar schema omsmieten. Maar dat dienen ze graag, uit solidariteit met de masters en juffen. Nou, het is wat letter, hè? Ja, nou ja, je moet ik rond te voor dat soort activiteiten. Het is in ieders belang dat het onderwijs goed geregeld wordt. Is vervelend, toch? Nee. Ja, van de morgen lekker thuis wat ontbijt in Westen zijn we redden wel. Nee hoor, maar het is voor een goed doel, hè. Goed belang, dus stink wel achter. De 200 band van de Westermarskwalle wienen goed uitslept. Er mij nog wel gestaakt worden, wat het onharden leidt. Leuk. Nu mag ik 1 uur uitslapen. Ja, ik vind het prima. Kijk lekker op bed. Leuk uitslapen. Ja, was fijn. Maar dan, om jou wat zien, begint voor elke nien het gewone leven weer.